Alida Neslo, 29 juni 1954, Paramaribo. Actrice, theatermaker, promotor à la Condre gedachte. Alida José Neslo koos in 1976 voor een theateropleiding bij studio Herman Terling in Antwerpen, België. Bij deze theateropleiding stond zowel woordkunst als beweging centraal. In 1980 slaagde Neslo met veel lof en ging meteen daarna met toneelgroep T3 van Tone Brulin op tournee met Edgar Cairo's Banansi. Ook Suriname werd aangedaan. Na een studie West-Afrikaanse dans in Senegal maakte Neslo in 1983 als eerste gekleurde presentator carrière bij de Vlaamse televisie. Haar multiculturele kinderprogramma De Boomhut 1994-2004 werd in 1997 bekroond als beste jeugdprogramma. In Nederland werd Neslo tevens tussen 1993 en 2003 achtereenvolgens directeur bij theatergroep DNA en bij Das Arts Amsterdam. In 2006 vestigde Neslo zich in Suriname. De à la Condre gedachte, de samensmelting van de culturen in Suriname, past ze net als elders toe in dans, theater en kunstproducties bij Theater Talja, het Jeugdopvoedingsgesticht, Reditex Art Gallery en het Conservatorium. Neslo werkt nu mee aan een kunstonderwijscurriculum afgestemd op de Surinaamse context vanuit haar visie dat Suriname de proeftuin van de wereld is en de à la Condre gedachte al belichaamt. Neslo ontving de zilveren penning van Sami Vrouwenorganisatie in 2000.